In Bosterveld vonden afgelopen weekend de Hoge Frontenfeesten plaats. Wij zijn hier op de Hoge Fronten. Ik dacht eerst dat het een groot bierfeest was, maar blijkbaar dus niet. Wat is het dan wel? Het is een hondenvereniging. 3 dagen lang muziek in de feesttent aan de Sandersweg. Ik sta hier gewoon voor de dierenambulance Zuidwest-Limburg. Omdat we dus geen subsidie krijgen van gemeentes. Daarom probeer ik een klein beetje geld in te zamelen. Voor die dingen die we dus dagelijks vrijwillig doen. Ja, daar kom ik heen. Ze zaten financieel in de min. Ja, dan hebben ze mij geholpen van de huisjes gekopen. Zondagmiddag mocht de jeugd laten horen hoe muzikaal zij is. Voor een deskundige jury met Maastrichtse zangcoryfeeën werd gestreden om de titel Jeugdidol van Maastricht. Wat gaat er gebeuren? Hij gaat kinderen zich profileren, ja niet zo'n woord, maar die gaan zich van de beste kant laten zien. Maar is de dag vol met zenuwen, ze gaan naar mijn beenloos en ze zullen er ook al handelen. Dus ik ga eerst een nummertje voor u zingen. Een dag wordt niet een dag, niet zo kennen heel wat dingen. Een dag wordt niet een dag, voor niet een Ik was Sylvie, 14, van Christina Aguilera Carlos. Omdat ik een moeilijk liedje zou zingen. Ik ben 16 jaar en ik kan zingen Juba Foolish Games. Dit ken ik best goed. Hij is terug. Ja, wie oud is ze? 12 jaar. Soms worden een knaap en 12 jaar. Als je volgend jaar met hebt, steekt er zo boven de hoed. Oké, dan zien we de hoed, zangtechnisch Sabrina in de 1, Jamie in de 1. Tweede plaats staat voor Indy. Ja. En voor Soraya en Georgina. Ja, vind ik ook. Dames en heren, dan waren we de kinderkupjes. We gaan een woord geven aan de jury. Uiteindelijk gingen de hoofdprijzen naar Jamie en Sabrina. Zij mogen binnenkort allebei opnames gaan maken in een Maastrichtse muziekstudio.